everyone and welcome to this new introduction video. And today I would like to show you my owl collection with some stencils to go with it. I've made some examples and I made a little tutorial and I will show you in a moment. Hallo lieve mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe introductievideo. Vandaag laat ik je zien mijn uiltjes. Je kunt ze hier al zien, dat zijn de originele tekeningen. En ik laat je wat voorbeelden zien. Ik heb tijd gehad om wat voorbeelden te maken. En ik laat je een kleine tutorial zien. Dus laten we gauw verder kijken. Nou, laten we beginnen met even de producten te laten zien. Ik begin even in het Engels en dan ga ik zo meteen over naar het Nederlands. And let me show you the products. Here you can see the stamps. Owls number 1 with fruits, a mouse, a nurse mouse, a little sick owl. And here you can see that the owl, you can place it separate from the hot water bottle and also the head from the nurse mouse. So you can use them on any theme. If you want to use them in the theme Getting Better, I have made this Get Well Soon stencil to combine with this theme. And here we have owls number 2 with a little owl, his mother or father or big brother or sister, some hearts, and here I've made the branch separate. So you can place more branches and different shapes. I will show you that later on. That's number 2, and because it's a little bit a love theme with the hearts, I've made this stencil Love You. And here we have a flying theme with the owl and the mouse. And here you can see the stamps. Over in Dutch now. Dit is het thema, ja, een vliegeniersthema zeg maar. Met de vliegende muis en de vliegende uil en met de bril op zeg maar. Dan heb ik het thema, ja, een beetje houden van. Ik heb daar hartjes bij gemaakt en daar kun je leuk dit stencil bij gebruiken. En dan heb ik dit thema, dit is een beetje beterschap thema. Maar ook kun je, zoals je had laten zien, de kruik is los en het mutsje is ook los. Zo is het een gewone muis. En een beetje een verdrietige uil bijvoorbeeld. Maar wil je het voor de beterschap thema gebruiken, heb ik dit Nederlandse stencil bij ontworpen. Beterschap. Dit zijn dan de producten. En dan laat ik je nu even wat ideeën zien, wat voorbeelden. Let me show you some examples. But first a quick view. All these materials I've used today. Some Archival ink on different colors because I'm using different paper. The black one is for the words, to stamp the words in black. And when I'm using watercolor card, I'm using the gray one. And when I'm using craft paper, I'm using the craft paper from Craft Emotions. To glue on the stencils, I'm using this one. All my examples I've colored with the eddings. There's a metallic brush and there's the normal one. Some contour paste, some dewdrops, some snow effect, glass for the eyes. When I'm masking, I'm using this masking tape. And to color the examples, I'm using the brush pen with the water brush for some black accents, the fine liner and some pencil. Nou, over in Dutch. Dit zijn de voorbeelden die ik, of de voorbeelden niet, dit zijn de materialen die ik heb gebruikt om de voorbeelden te maken. Als ik kraftpapier gebruik, gebruik ik altijd het bruine inkt en het grijze met het witte papier. En dat grijze, dat geeft een kleurtje aan, dat laat een kleurtje door eigenlijk van het materiaal wat je daarna gaat gebruiken om het in te kleuren. Relief pasta, dewdrops, snow effect. Dit heb ik voor sommigen met oogjes gebruikt om een beetje een glanseffect aan te geven.
Ook hebben we gemaskeerd met de masking tape. Alles heb ik ingekleurd met de edding. Met de edding brushpennen in combinatie met een waterbrush. En edding heeft tegenwoordig ook een metallic versie. En dan hebben we nog voor de zwarte effect, zwarte accenten, de fineliner nodig. Een potloodje. En dit is het stencil spray. Dat kun je op de achterkant van het stencil sprayen en dan blijft het net even vast plakken. Voldoende om niet weg te schuiven en ook ja, voldoende dat het niet blijft plakken aan het papier aan de achterkant. Nou, over naar de voorbeelden. Let's start with this one. That says get well soon in Dutch. Here I've used the owl and the hot water bottle. I've made some Nouveau dewdrops to give it a shine and a 3D effect. And some fruits on the side. Then I have get well soon on white paper as well. And the background I've used some oxide and here also colored with the edding brush pens. Then I have a craft one with the Love You stencil, and as you can see it gives a bit of shine. I've used some gold paint and some embellishment mousse from Nouveau, and also older stencil from my Love Puns team. And here you can see I've placed a little owl on his head. Then I have an example with all the branches and made the owls white. These branches, that's from one stamp, and you can form them and give them different shapes, and you can put them this way or that way, so you can make all different branches with it. And it gives a great background. That's this one. And here I have made, it's in Dutch. It's like hoo hoo hooray. And that's combined with different stencils. And here I've used some snow effect to give it a fluffy effect. And here I've made the mouse separate from his parachute with some strings attached. Made the woo-wee myself with the other stencils I've had released earlier. You can make different words with it to combine them. So I thought it was a great idea. Woo-wee! And that's this one. Then I've made this one. Thanks for all you do. And the background is made with oxide, and the owl branch and the mouse is colored with the brush pens. I will show you in a moment how I've made this one. Nou over in Dutch. Ik laat je zo meteen zien hoe ik deze heb gemaakt. De achtergrond met oxide. En de uil en de muis heb ik ingekleurd met de brushpens. Die laat ik je zo even zien. Thanks for all you do. Bedankt voor alles wat je doet. Deze voorbeelden liet ik je net zien. Het muisje heb ik met draadjes vastgemaakt, zodat hij lekker kan gaan wiebelen. Dit is sneeuweffect. De camera doet een beetje gek. Het is niet sneeuweffect, het is de relief. De relief pasta. Deze. Van Cadence kun je leuke wolkjes mee maken. En deze heb ik op wit papier gemaakt. Deze ook. Heb ik daarna uitgeknipt. Woewee. En deze, Hyper de Piep Woehoe. Nee, niet Hyper de Piep. Hyper de Woehoe moet ik zeggen. Want ik maak zelf Hyper de Piep van. Dat komt van het Hyper de Piep Hoera stencil. En hier kun je zien heb ik Hyper de, nog hier de gebruikt. En Woehoe heb ik gemaakt met zomergrotjes. Tenminste, dat is het idee. Zomergrotjes, die heb ik losgemaakt. En dan kan je
als je de zomer omdraait, en nog een keertje in het spiegelbeeld, dan kan je de wo maken. En je kunt ook de groetjes gebruiken om oe te maken. En hier nog een keer oe. En de H komt dan weer van de hyper de piep. Dus al die letters, die kan je ook apart gebruiken. En dan kan je zelf je tekst maken. Dat heb ik ook gedaan met deze woe-wie. En woe-wie komt van, geen idee. Oh ja, zomer had ik gebruikt met de W op zijn kop weer. En nou, de E'en, die heb je genoeg hè, E'en. De E's moet ik zeggen. En de W, dat is weer hetzelfde als dan dit. Van de zomer. Woe-wie. Met wat wolkjes. Deze achtergrond is wel leuk. Daar kun je de tak gebruiken. Die kan je allerlei verschillende vormpjes geven. Je kunt hem aan die kant gebruiken. Je kunt hem aan deze kant gebruiken. En zo kun je ook hele leuke achtergrondjes maken. Hier heb ik het Love Punch stencil als achtergrond gebruikt als het ware. Dus ik heb eerst Love You erop gelegd. En daarna overheen heb ik dan weer het stencil met de hartjes gebruikt. Dit is oxide op wit papier met de brushpen ingekleurd. En het beterschap met de uil. En daar heb ik dat niveau voor gebruikt. Dan krijg je zo'n glimmende 3D waterkruik. Nou, ik laat je even zien hoe ik deze heb gemaakt. This paper I'm going to use. Dit papier ga ik gebruiken, de watercolor card van Craft Emotions. I'm using the branch. Ik gebruik de tak en de vliegende muis, de flying mouse en this owl en die uil met de bril op. Going to stamp with Archival, Shadow Grey. Ik ga stempelen met Archival, Shadow Grey.
Ik hoop dat je het een leuke tutorial hebt gevonden en dat je ook enthousiast bent geworden om te gaan kleuren met de brushpennen. Ze zijn zo veelzijdig te gebruiken en zeker in combinatie met een waterbrush. Dan krijg je hele leuke soort van aquarelachtergronden en het geeft een heel zacht effect. Ik vergeet je te vertellen dat bij dit voorbeeld, mocht je deze muis gaan zoeken, die komt van de serie van Maus 1, Kerst. Dus de kersteditie. I forgotten to tell you that this mouse is from the Maus 1 Christmas collection. So it's not part of the Owl collection, but it's the same mouse. So for that, hope you enjoy my tutorial. Hope you enjoy my stamp designs. I'm looking forward to your makings. Please tag me at Carla Creaties. And if you're using the owls or any other type of clear stamps I've designed, I've decided to make the theme name and the word clear stamps behind it as a tag, so you can look it up on social media. So owls clear stamps with the hashtag in front. Ik hoop dat je het leuk hebt gevonden. Ik zou graag willen vragen, maak je iets moois, jouw projectje, deel het eventjes op social media en tag me even @CarlaCreaties. Als je nou gaat hashtaggen, dan is het erg leuk als je de hashtag gebruikt van de serie met het woordje kleerstamps daarna. Dus voor deze serie is dat dan hashtag owls kleerstamps. Als je dat doet, dan kun je ze allemaal terugvinden op social media. Hoe leuk is dat? Heel veel plezier. Enjoy the owls. See you later. Bye. Doei.